Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio en samen zijn we gebroeders Wolf. De tijd gaat heel snel, want we zitten nu alweer op de 6e aflevering. Nummer 6 mensen, aflevering 6 met Nummer niemand 6. minder dan Iselin Kalister. Een jazzzangeres, een hele grote zangeres, vind ik zelf. We gaan kijken wat ze allemaal te zeggen heeft. Veel kijkplezier. Iselin, ten eerste bedankt dat je bij ons wilt instappen. Ja, nou, Hallo. graag gedaan. Kostbare tijd. Ja, maar jullie kregen een lift, dus het is... Dat ook nog. Ja, laten we eigenlijk bij het begin beginnen. Iselin Kalister, wat voor persoon is dat? Wat voor iemand ben ik? Ja, je bent heel erg veranderd. Als je ouder wordt, dan verander je. Dus ik hoop dat ik straks nog meer verander. Ja. Maar nu ben ik best serieus. Vooral met mijn werk, met mijn verantwoordelijkheid, met de dingen die ik mag doen en die ik leuk vind om te doen en die iets betekenen voor andere mensen. Ik neem dit allemaal best wel serieus. En ik werk heel hard. Ja. Omdat ik heb gemerkt dat je altijd blijft leren. Ja. En dat vind ik ontzettend leuk. Dus ja, ik ben een leergierig, hardwerkend iemand, vrij serieus. Ja. Vooral als het moet. Maar ik hou natuurlijk heel erg ook van lachen en feesten en alles. Beide ouders van u zijn in Curaçao geboren. Ja. En hoe hebben zij u opgevoed? Ik had een beetje grappige opvoeding. Of in die zin, mijn moeder is heel vroeg overleden. Oké. Sorry, dat ik dan dit ter sprake. Nee, zo is het niet zo erg hoor. Ik was heel jong, ik kan me daar weinig van herinneren. Maar mijn vader is daarna hertrouwd. Dat was een geluk. Ja. Maar we kregen een nieuwe moeder. Maar ik heb dus bij mijn oma ben ik opgegroeid. We zijn bij mijn oma gaan wonen. En mijn opvoeding was best streng. Eigenlijk heel strak. Oma was, ik weet niet of je dat, ja, je kent dat, die Curaçaose oma's in hun schommelstoel die... Met die palifoontje. Met die palifoontje. Die heb ik vaak gehoord. Ja. Zo, dat was mijn oma en mijn vader was ze waren een team. Dus het was niet zo dat oma iets zei en dat mijn vader dan iets anders vond, of omgekeerd. Ze waren heel eensgezind, dus we werden streng opgevoed, maar het was ook, mijn oma woonde een beetje hoog, in Santa Maria was dat. Ja. En er was heel veel plek om te spelen, dus je was eigenlijk wel de hele dag buiten vrij, aan het spelen en vrij. En mijn neven woonden in de buurt en we gingen knikkeren, gingen in de bomen klimmen, achter de Lakadishi aan. Vliegeren, dus ik was heel veel buiten en heel vrij. Mooi. Maar ja, thuis wist je gewoon duidelijk wel waar je je aan moest houden en wat belangrijk was en niet. Hoe oud was je toen je naar Nederland? Toen ik in Nederland kwam was ik 18. 18? Ja, dus ik heb Radulfs College heb ik gestudeerd, heb ik op de middelbare school gezeten. Ja. En toen ik daarmee klaar was, ben ik eigenlijk naar Groningen gekomen. Okay. En ben nooit meer weggegaan uit Groningen. En hoe was die switch voor u? Van Curaçao gekomen
wat eigenlijk een heel ander land is. En dan kom je in Groningen terecht. Hoe was het voor u? Ik denk dat het dezelfde shock is als alle studenten hebben. Ja. Je komt gewoon in een hele andere wereld terecht. Het is voor een klein deel wat je je hebt voorgesteld. Want ja. Ik heb me natuurlijk wel een beetje voorbereid. Ik was hier op vakantie geweest. Maar dat was toen zomer. Ja. Dus ik heb hier 6 weken een hele mooie zomer gevierd. En ik dacht, dat wordt het. Een beetje zomerachtig feest gebeuren. Dus toen wist je nog niks van sneeuw en... Nee, dat viel ontzettend tegen. Sneeuw en regen vooral. Eigenlijk vond ik sneeuw minder erg. Ik vond regen... Ik kan me nog herinneren dat ik op een gegeven moment... je moet natuurlijk naar college. Ja. Ik studeerde bedrijfskunde. Ik kreeg op een gegeven moment door dat... je helemaal niet naar school hoeft. Dat niemand het erg vindt als je niet komt. En het is heel moeilijk, hè. Je bent ineens vrij. Je moest altijd naar school. Je ging altijd naar school. Ja. Dan kom je in Nederland en dan ga je studeren. En dan krijg je door dat je eigenlijk, als je niet gaat, dan vindt niemand het erg. Je krijgt geen straf. Het was heel moeilijk, vond ik dat. Omdat waar haal je dan de discipline vandaan om toch te gaan? Ja. En dan begint het te regenen ineens. En ik denk van, je kent het op Curaçao. Blijf je even thuis, dan wacht je de bui af. Ja. Maar dat houdt gewoon nooit op. Hier houdt het gewoon niet op. Gewoon, in Curaçao heb je ook regenseizoen. Dus... Jawel, maar op Curaçao, als het regent, dan blijf je thuis en dan kom je te laat, want dat snapt iedereen. Ja, ja, het regende, ja natuurlijk. Of het gaat niet meer door, want het regent. ja. Dat ben je gewend. Dus hier heb ik ook op de eerste dag dacht ik, nou ik wacht wel even tot het niet meer regent. En na 2 dagen denk je, nou hoe doen mensen dat? Het regent nog steeds. Dus dan kom je erachter dat iedereen gewoon doorgaat en doorfietst. Moet je door regen en sneeuw... Even een paraplu halen. Ja, dat vond ik best wel moeilijk. Ja, je hebt zelf mensen die hier in het regen gaan fietsen. Dus, Ja. Alles gaat gewoon Ja. door. Ik heb wel eens een theatervoorstelling in de regen gezeten. Ja. Het was dan buiten. En iedereen deed dan een capuchon op. En iedereen bleef gewoon zitten. Ja. En ik dacht, waarom doet iedereen alsof dit normaal is? Ja. Ik vind dat nog steeds, moet ik eraan wennen hoor. Ik vind het best wel, het is toch nog steeds een deel van mij die denkt, nou, dan ga je er toch niet doorheen. Maar goed, ik doe het wel. Ik heb het toen ook gedaan. Ik ben maar ook gaan fietsen door de regen. En ik heb toen ook een regenpak gekocht. En je gaat ook je een beetje aanpassen. Er zijn dingen die ik nog steeds... Dan denk ik van, nou ja, sorry hoor, ik ga niet. Maar ja, dat waren voor mij... Regen, dat het dan 5 dagen achter elkaar kan regenen. Dat was voor mij de grootste schok, denk ik. Ja. En dat dan alles gewoon doorgaat. Wat betekent Curaçao? Curaçao is voor mij eigenlijk nog steeds thuis. De plek waar ik altijd naar terug ga. Elke keer weer. Mijn ouders wonen daar nog. Mijn broer en mijn zus. De meeste van mijn vriendinnen zijn teruggegaan. Die wonen gewoon op Curaçao. Dus het is voor mij een soort thuisbasis wat ik nodig heb om bij te tanken. Je moet regelmatig een dosis Curaçao hebben. De zon, de mensen, familie.
hoe wij met elkaar omgaan als familie. Ik vind dat daar in Nederland mensen daar best een voorbeeld aan kunnen nemen. Omdat ik vind dat mensen hier zo makkelijk hun familie uit het oog verliezen. Omdat ze te druk hebben. En het heeft te maken met dat het een groter land is. Maar het is ook een soort mentaliteit waarvan ik denk, dat vind ik heel jammer. Zoals mijn zus en mijn broer, hoe die elke dag eventjes langspiepen bij mijn ouders om te kijken hoe het met ze gaat. Hoe vaak ik mijn nichten zie. Hoe vaak ik een tante zie. Hoe vaak er van alles wordt georganiseerd om met elkaar... ja, ik vind het heel bijzonder en ik denk dat ik vind dat belangrijker dan dat het financieel altijd maar goed gaat. Ik vind dat een heel mooi ding van Curaçao. Ik heb dat nodig. Ik voed mezelf daarmee. Met die warmte van familie, van elkaar zien omdat je dat graag wilt. Omdat je elkaar leuk vindt en dat veel doet en actief doet. Dat is Curaçao voor mij. Merkt u nu dat in uw doen en laten, dat u nog Antilliaanse eigenschappen? Ja, die heb ik. Sowieso. Maar het is altijd, kijk, als ik op Curaçao ben, dan duurt het altijd even een week voordat ik me aanpas. Ja. Dat ik dat Nederlandse van me af heb geschud. Ben ik weer helemaal Antilliaans. Dat duurt altijd een weekje. En omgekeerd is het ook zo. Ik moet altijd even omschakelen. Ja. En ik hou van dat ongeplande gezelligheid. Daar heb je dat weer. Dat je dat snel, dat je binnen 10 minuten kan je gewoon op Curaçao iets organiseren. Ja. Dat overal. Ja. Of het is op een bankje in Punda. Of het is op zo'n strandje ergens. Ik vind dat heel leuk. Ik vind het heel gezellig. Ik vind het ook heel belangrijk. Dat is voor mij echt een manier om iedereen te zien. Familie, vrienden. Hey, zullen we anders even straks na het werk daar en daar afspreken en dan... Ja, dan wordt het heel gezellig. Ja. Er is zo'n kietje ergens in Montaña, Yoyo Hala. Daar kun je alleen maar hala eten. En het is niks, het is gewoon... Het is helemaal niet gezellig, maar het is heel gezellig. Je zit daar, er zijn allemaal van die ijzeren stoelen, niks van gezelligheid of chic of niks. Het is zo leuk om daar af te spreken. Maar het is zelf gezellig, met je groep. Het wordt vanzelf gezellig. En hoe heet het? Yoyo Hala. Yoyo Hala, die ga ik onthouden. Bande Montaña. Ja. Masha Douchemint. Heel lekker droog gebakken chicken wings. Juist, ja. Je kan niks anders dan dat en friet. Je kan geen salade krijgen volgens mij. Lekkere sauzen erbij. Wat zegt u? Sauzen? Salsa rosada. Verder ook niks. Lekker, ja. Het is zo makkelijk op Curaçao om gezelligheid te... Ja. Je hebt er gewoon niks voor nodig. En hier moet je agenda's en toestanden, heb je een plek nodig en dan moet je... Het is allemaal ingewikkelder. En ik vind dat heel leuk voor Curaçao. Ik heb dat zelf ook. Ik ben heel snel... Ik ben heel snel in het veranderen van mijn plek. Als ik niet moet spelen bijvoorbeeld. Kijk, als je... Dat is het lastig als je moet werken of als je moet optreden, dan is het gewoon ingewikkeld. Maar in een weekend, je kan maar op elk moment van de dag iemand roepen van zoals barbecue. Ja, tuurlijk. Ik zit helemaal niet vast aan, dat is echt een Antilliaans ding, denk ik. Je zit gewoon niet vast aan dingen. Op welk moment en met welke leeftijd bent u in aanraking gekomen met muziek? Nou, eigenlijk, zoals het op Curaçao is, je hebt altijd muziek. Ja, klopt. Overal altijd muziek. En wij
thuis waren altijd Roël, mijn broer, op de trommels, potten en pannen. Ik was eigenlijk altijd aan het zingen. Alleen je denkt nooit dat je daar je werk van gaat maken. Dat had ik zelf nooit verwacht. Ik ben nooit zo opgegroeid met dat idee. Dat gebeurde hier. Ik was gewoon altijd aan het zingen, thuis, met cassettebandjes en dat opnemen, daar weer meezingen en dat dan weer op een ander cassettebandje opnemen. Ik was altijd wel bezig met muziek, maar nooit dat je denkt dat je daar iets mee gaat doen, zo'n hobby. Wat wilde u worden dan? Ik wist het niet. Dat wist je toen nog niet? Nee, en het was ook een beetje een probleem hoor, want misschien dat ik ergens diep wel artiest wilde worden, muzikant of zangeres. Ja. Maar dat je denkt dat kan niet, dus ik ga daar niet eens over nadenken. Ik denk dat dat het voornamelijk was. Want wat wil je worden was altijd een probleem. Ik wist het niet en ik werd er altijd heel ongelukkig van daarover nadenken. Dus uiteindelijk heb ik allemaal tests gemaakt en toestanden. Maar er kwam ook altijd kunst uit, er kwam altijd muziek. Maar goed, je kreeg daar geen beurs voor. Dus ik moest, toen heb ik bedrijfskunde uitgekozen. Omdat het me ook wel leuk leek, moet ik zeggen. Leek? Dus het was het niet uiteindelijk? Ja, maar het was eigenlijk wel een leuke studie hoor. Alleen je weet het natuurlijk nooit van tevoren. Kijk, ik vind nog steeds, we moeten zo vroeg kiezen. Klopt. Het is best wel heavy om op je 18e al te weten wat je wil gaan doen. Voor de rest van je leven. Voor de rest van je leven. Ik vind dat best wel moeilijk. En dat was toen ook moeilijk. Maar goed, ik dacht bedrijfskunde, het lijkt me wel een leuke studie. Ja. Want er zitten allemaal dingen in. Dus je krijgt psychologie, je krijgt management, je krijgt wiskunde, je krijgt alles. Ja. Dus ik dacht als dat het niet is, dan weet ik misschien wel welke van die aparte vakken ik het leukst vind. Dus misschien dat ik dan beter weet wat ik wil gaan doen. Maar uiteindelijk, ik vond die studie eigenlijk wel leuk. Het was interessant en ik kon het wel. Ja. Maar ik dacht altijd wel van, ik weet niet of dit wel het is voor mij, het werk. Ja. En het was ook voornamelijk de mensen, de type mensen die zo'n studie doen, dat zijn niet per se de mensen die goed bij mij passen. Ja. Zakelijke types, zaken. Het is serieus? Ja, bezig met geld verdienen en met management, business. Dat paste gewoon niet zo goed bij mij. Dus ik zat meer met de mensen om me heen, dat ik denk, Ik heb ook van die periode, heb ik eigenlijk maar één vriend overgehouden. Eén iemand die ik nog steeds zie. Maar wij waren toen, we hadden gewoon hele goede vrienden. Maar het is maar één iemand. Ik hou heel erg van kunstenaars. Ja. Ik hou, en het maakt dan niet zoveel uit wat voor kunstenaars. Alle mensen die creatief bezig zijn, dat vind ik gewoon leuke mensen. En als je dus in dat genre al zit, dan heb je al een soort selectie gemaakt. Ja, ja. De kans is gewoon veel groter dat je het leuk hebt met deze mensen. En dat wist ik toen nog niet. Ik was natuurlijk veel te jong, maar ik zit dan in zo'n business environment. En je voelt gewoon niet een klik met de mensen. En dat vond ik eigenlijk, want ik vond de studie wel leuk, maar ik voelde, dit zijn gewoon niet, dit is niet de crew waar ik in wil zitten. Ja, ja. Het is niet de crowd waar ik in wil zitten.
Maar goed, ik vond de studie hartstikke leuk en ik had eigenlijk genoeg vrienden, want ik had natuurlijk ook huisgenoten en ik was op een gegeven moment dus in een bandje gekomen. En zo, ja, je rolt een beetje in dingen. Ik werd dan gevraagd om backing vocals te doen in een bandje en toen ging daar de zanger weg en toen vroegen ze me of ik de liedzangeres wilde. Nou ja, zo langzaam ging ik steeds meer dingen doen met muziek. Je had je studie ook niet meer afgemaakt? Jawel, ik heb het wel afgemaakt. Toch wel doorgezet? Ik heb het toch doorgezet. Ook omdat mijn vader altijd riep van jongens, als jullie maar een papiertje hebben, vind ik alles best wat jullie daarna gaan doen. Maar is het papiertje, maar ik vond het eigenlijk wel een goed iets. Ik vond het wel een goed argument. Als je maar je papiertje hebt, dan kan je daarna nog altijd gaan zoeken. Heb je tenminste iets om op terug te vallen? Op terug te vallen. En ik vond de studie eigenlijk wel leuk en het ging echt goed. Maar ik had nu toen inmiddels wel wat mensen ontmoet die begonnen op het conservatorium. Dus ik dacht, ik wist helemaal niet, ja dat wist ik wel, maar eigenlijk wist je dat niet, dat je gewoon muziek kon studeren. Ja. En ik dacht, ja maar ben ik daar dan geschikt voor? Kan ik dat wel? Ben ik dan wel goed genoeg? En er hadden verschillende mensen gezegd van ja, je moet toch gaan proberen het conservatorium. Dus op een gegeven moment dacht ik, ja, als ik niet oppas, ben ik straks afgestudeerd. Dan moet ik gaan werken als manager. Ja. Dat weet ik helemaal niet. Mocht je misschien een andere artiest gaan managen? Toen dacht ik, ik bel even het conservatorium op. Die heb ik toen, weet ik nog, ik liep stage bij een bedrijf. Ik was gewoon in mijn mattenpakje aan het werk. En toen heb ik het in een soort impuls heb ik het conservatorium gebeld. En die zei, ik vond informatie van hoe zit het en toelating en wat moet je doen en wanneer is dat. En toen zei die dame van ja, dat is volgende week. Dus als je vandaag langskomt, ik heb een pasfoto nodig en ik heb dit en dit en dit nodig. Als je vandaag langskomt, dan kan je volgende week toelating doen. Dus ik had geen tijd om na te denken. Ik moest, toen heb ik vrijgenomen. Ben ik pasfoto gaan maken. Heb ik me ingeschreven. En toen had ik een week om me voor te bereiden op toelating op het conservatorium. Dus toen heb ik allemaal mensen gebeld die ik kende. Ik kende een meisje die al op het conservatorium zat. Die heeft mij geholpen met theorie en met allemaal dingen voorbereiden. Toen heb ik 2 gitaristen gevraagd om met mij ja, je moet 4 liedjes doen. Ja. Toen ben ik dat gaan doen en toen werd ik aangenomen en toen zat ik ineens op het conservatorium. Maar ik dacht, binnen een paar maanden dacht ik, dit is het, dit is wat ik wil. Dit zijn de mensen met wie ik wil omgaan, dit is wat ik wil gaan doen. Ik heb het gevonden, ik was zo blij. En dan krijg je van ja, ik kan wel mooie muziek studeren, maar ik moet natuurlijk ook daarna van mijn werk maken. Ja. Wat ga ik doen om ervoor te zorgen dat ik wel kan werken en mijn geld kan verdienen met de muziek? Want dat heb ik dus bij bedrijfskunde geleerd. Dus ik ben heel blij dat ik het heb gedaan, bedrijfskunde. Toch wel handig geweest dus. Ja, omdat je heel veel, dat kom ik nu nog steeds tegen, heel veel mensen zijn dan artiest. En die denken alleen maar aan het kunstgedeelte, aan de artgedeelte. Ja. En niemand is bezig met, ja, maar als ik kunst wil maken, moet ik het wel kunnen verkopen, anders kan ik het niet blijven maken. Ja. En dat hebben ze mij geleerd bij bedrijfskunde. Dus vanaf dag 1 op het conservatorium was ik bezig met, ja, maar wat ga ik zingen
waarom zouden mensen kaartjes voor mij kopen? Ja. Waarom? Hoe ga ik ervoor zorgen dat er zoveel mensen mij willen horen, dat ik ervan kan leven, dat ik dit mag blijven doen. En dat was heel belangrijk. En dat was grappig, want het is namelijk niet zo makkelijk om erachter te komen. Je moet best wel lang erover nadenken, je moet zoeken. Dus het kost een paar jaar om erachter te komen. Wat is nou, ze noemen dat je unique selling point. Juist, ja. Wat is dat nou? Want je moet het zelf ook leuk vinden. Klopt, ja, anders doe je Dus je moet iets zoeken wat bij je past, ja. Wat je goed kan, wat andere mensen willen horen. En dat heb je niet zomaar gevonden, dus daar moet je tijd voor nemen. En dat, die tijd heb ik genomen. Het duurde echt een paar jaar. Wat was je eerste keuze? Braziliaanse muziek. Ik vond Braziliaanse muziek ontzettend mooi en leuk. En ik vond het zo leuk dat ik dacht, dat is het enige wat ik wil. Ik ga alleen maar Braziliaanse muziek zingen. Je kunt ook een beetje Portugees, hè? Een beetje, ja. Braziliaans. Ja. Ik heb daar heel veel tijd in. Ik heb veel tijd in gestoken in die taal, in die muziek. En ik heb daar heel veel naar geluisterd en heel veel gezongen. Met allemaal Braziliaanse bandjes. Ja. Dus praten gaat makkelijk? Nee, makkelijk nee. Het zingen gaat makkelijker. Zingen, dat kan ik makkelijk. Ik kan het niet zo goed praten. Ik versta het wel, veel. Ik was laatst in Thailand en toen was er een Braziliaanse gitarist-zanger die speelde op hetzelfde festival. En die was helemaal blij dat hij met mij Braziliaans kon praten. Maar hij ging zo snel praten uit zijn enthousiasme dat ik op een gegeven moment zei, ja, nu ga je echt te snel. Dat volg ik dan niet meer. Maar ik kan het wel, ik kom een heel eind. Maar ik had op een gegeven moment een concertje met een Braziliaanse band. En daar was een vriendinnetje van mij, Braziliaans, ook zangeres. En ik nodigde haar uit om met mij mee te zingen. En toen ging zij zingen en het was zo van haar. Het was zo natuurlijk, zij was echt Braziliaans. Ja. En het verschil was zo groot, dat voelde ik aan alles. Ik denk, ja, ik word nooit zo goed als iemand die echt Braziliaans is. Ik voelde het verschil zo duidelijk. Ik werd heel verdrietig. Ik ging helemaal naar huis. Ik dacht, ik moet iets gaan vinden wat dichter bij mij is. Want ik ga het nooit winnen van een native speaker. Ik ga het nooit winnen van iemand die helemaal is opgegroeid met in haar genen. Die muziek, dat krijg ik gewoon niet op elkaar. Het was zo duidelijk voor mij, dat moment op dat podium. En zo ben ik uiteindelijk bij Curaçaose muziek terechtgekomen. Dat ik dacht, ja, maar ik zit te zoeken naar ingewikkeld allerlei andere talen, andere culturen. Wat nou met Curaçao dan? Maar de Curaçaose muziek was toen voor mij nog niet zo dat ik dacht, maar ik wilde iets met jazz. Ik hou van ingewikkelde akkoorden en melodielijnen. En het kwam eerst niet in mij op dat ik dus de muziek zo kon veranderen dat het bij mij zou passen. Ook de dingen die ik kende. Maar in dezelfde tijd ontmoette ik Erik Kalmes. Of ik had gehoord van Erik Kalmes meer. Hij was bezig met een band. Zij maakte jazz. Antilliaans. Ja. Maar hij had geen zangeres of niks. Hij was alleen maar instrumentaal. Maar hij was toen heel populair aan het worden. Artikelen in de krant en hij was op tv. Ik denk, nou, dit. Maar dan met mij. Met zang.
Dus toen dacht ik, kijk, hoe ga ik dat doen? Ik moet hem ontmoeten. Toen heb ik hem, ik weet niet, ik heb via zijn e-mail gezocht. En ik heb gewoon een mailtje gestuurd. Ik zeg, ja, ik ben Iselien, je kent mij niet. Je gleed in zijn DM. Ja, nou ja, dat was toen wat ingewikkelder, maar ik zei, je kent me niet, maar ik heb jou gezien en ik vind wat jij maakt is eigenlijk wat ik wil zingen. Ja. Kunnen we niet iets samen gaan doen? En hij reageerde heel enthousiast en hij kwam naar Groningen om mij te ontmoeten. En hij vroeg mij of ik een demo wilde sturen. En ik had een demootje net een optreden opgenomen. Dus die heb ik naar hem toegestuurd. En toen kwam hij naar Groningen, nou ja, en toen hebben we elkaar ontmoet. En toen kwam ik een beetje in die wereld van muzikanten die van Curaçao kwamen, maar iets met jazz deden. Ja. En de muziek wilden veranderen. Zij wilden andere dingen maken. En dat was zo inspirerend. Hij heeft mij aan Rendel Korsen voorgesteld. En aan allemaal muzikanten die daarmee... Ik vond ineens allemaal mensen die, net zoals ik... Wat meer bij je paste, zeg maar. Ja. Ik heb me laten vertellen dat hij Toomba Queen bent geweest. Ja. Ja hoor. 2001 was ik Toomba Queen. Ja. Sasana Awas, ja. Ja. 2001 was dat? 2001, ja. Hoe was dat voor u? Ja, dat was een gekkenhuis. Mijn nicht was getrouwd met Jimmy Dorang. Ja. Van Gio en zo. Ja, en hij had mij... Ik was net begonnen met... Ik had een cd gemaakt. En nou ja, ik was ineens heel populair op Curaçao. In een bepaald genre. Dus een beetje jazzy. Ja. Ik had een concert gedaan bij Brakkeput met mij. En daar was Jimmy geweest. Ik ga het ook proberen. Hij zei, ik ken geen lokale mensen die dit voor elkaar krijgen. Wat jij nu hier hebt gedaan. Hij zei, jij kan iets bijzonders. Wil jij niet een keer meedoen met een Toomba? Dan schrijf ik een Toomba voor jou. Ik zei, ja, maar natuurlijk. Ik wil gewoon 1 keer met het Toomba Festival meedoen. Ja. En toen heeft Jimmy Toomba voor mij geschreven. Heeft hij mij opgestuurd. Ja. Met de computer. Ik heb hem ingestudeerd en toen ben ik naar Curaçao gegaan voor... Dus tussen december en februari is dat gebeurd? Ja. Binnen 2 maanden tijd had je al een Toomba... Nou, toen begon iedereen van Jezus en jij gaat winnen en toestanden. Ik dacht, nee, ik ga niet winnen, zo, nou nee, maar er was iets met die Toomba en mensen vonden dat helemaal te gek. Dus het was een gekkenhuis, toen heb ik ineens gewonnen. Ja. En mensen kenden mij niet. Ik begon bekend te worden in de jazz scene. Ja. En toen ineens kende iedereen mij. Met het Toomba Festival. Ik was gewoon Toomba koningin. En dat was gek uit. Ik was... volgens mij was ik de eerste vrouw. Was ik de eerste vrouw? Of had Ilja toen al gewonnen? Nee, Ilja had toen al een keer gewonnen. Maar ik was wel de jongste vrouw. Mensen kenden mij niet. En die Toomba is nog steeds populair, hè? Sasana Awasa is nog steeds echt een hele populaire Toomba. Maar was dat ook op dat moment een hoogtepunt in uw leven / carrière? Ja. Ik kreeg naam toen, dus... Ja, maar het was gewoon een hele bijzondere tijd. Dat carnaval, dat jaar was... Ja, dat is... volgens mij was het toen heel bijzonder. Iedereen... Er was namelijk niet één discussie over wie zou winnen. Ja. Normaal heb je altijd de ene vriend van dat en winnen. Er was gewoon maar 1 Toomba. En iedereen was fan van die Toomba. En het was gewoon een hele bijzondere carnavalsperiode. Terecht gewonnen dus. Ja, het was ook... Mensen waren zo lief voor mij. Het was zo leuk en zo... Ik vond het heel bijzonder hoor. En dat was meer eigenlijk het hoogtepunt voor mij. Dat iedereen... Ze hadden mij met z'n allen geadopteerd.
En iedereen hield van mij, en iedereen was blij en iedereen was, nou ja, het was gewoon superleuk. Oké. En ja, u komt net natuurlijk uit Curaçao natuurlijk. U gaat heen en weer af en toe. Ja? En die komt net voor een voorstelling, Ja. was het toch? Ja, een goede vriend van mij die ook filmmaker is en theatermaker en pianist. We kennen elkaar heel lang, maar hij was nog nooit naar Curaçao geweest. En ik vertelde hem altijd hoe leuk ik het vind om met mijn vader... Mijn vader gaat altijd als mensen op Curaçao zijn met vakantie, gaat hij met ze over het eiland rijden en vertellen over Curaçao. Ja. En dat doet hij heel goed, want hij weet heel veel en hij vindt het heel leuk om te doen. Dus ik vind het altijd heel bijzonder hoe hij dat doet. En dat vertelde ik altijd aan die vriend van mij. En hij zei op een gegeven moment, kunnen we niet gewoon een keer gaan en dan met je vader over het eiland rijden en filmen. En dan gaan we kijken wat we daarmee kunnen doen. En toen hebben we dat vorig jaar gedaan. Met mijn vader overal geweest. Hele week, elke dag filmen. Ja. Helemaal niet zo professioneel als jullie doen. Jullie hebben veel betere camera's en veel 3 en zo. Ja. Wij hebben het gewoon echt best wel op het Chimba gedaan. Materiaal is echt niet veel hoor. Maar toch hadden we allemaal hele mooie filmpjes. Want mijn vader, die vond hem heel leuk. En die ging ook niet alleen over Curaçao vertellen, maar ook over zichzelf. En over de geschiedenis en over... En daar heb ik dus samen met Thijs een voorstelling gemaakt. Over mijn vader, over Curaçao, met allemaal liedjes. De verhalen en filmpjes. Interactief. En dat elke dag opnemen? Een hele week, elke dag. Hoe oud de is hele je vader? dag. Mijn vader is 89. Werd u niet moeder van of zo? Ja. Zit er vol energie nog? Maar hij vond het gewoon leuk om te Hij doen. vond het ontzettend leuk om te doen. Als we het gaan hebben over uw muziek. Ja. Veel van die muziek heeft inhoud en of een boodschap. Ja. Waar komt die inspiratie dan vandaan? Ik vind als je kunst maakt, als je dingen schrijft, Ja. dan hoef je niet per se alles zelf te hebben meegemaakt. Ja, klopt. Wat je heel goed moet voelen, vind ik, is je moet een beetje voelen wat er om je heen gebeurt. Ja. Dus ja. veel lezen, boeken, kranten. Je moet je voeden met woorden als je woorden wil geven aan de wereld. Ja. Zo, het is een beetje vaag, maar zo voel ik het wel. En heel erg openstaan dat mijn wereld niet het enige is. Dat er heel veel andere werelden zijn. En daar open voor staan en aandacht voor hebben. Ik denk dat dat een verantwoordelijkheid is van iemand die dingen maakt. Ja. En wat je ook maakt, of je nou film maakt, of muziek maakt, of beeldende kunst maakt. Dat je altijd je voelsprieten moeten altijd, je moet buiten jezelf, je ego mag eigenlijk gewoon niet tellen. Anders gaat het alleen maar over jou. Ja, klopt. Ja. En iets spreekt andere mensen alleen maar aan als ze de ruimte hebben om het ook over hun te laten gaan. Dus als ik over liefdesverdriet zing en ik sluit iedereen buiten, dan gaat het alleen maar over mijn liefdesverdriet. Ja. Maar als ik zorg dat het open is, zodat iemand anders ook denkt van, dit gaat over mijn liefdesverdriet, Juist, ja. dan kan je mensen raken. En daar ben ik heel erg mee bezig. Dat het niet alleen maar over mij gaat. Niet alleen bijvoorbeeld dat programma Eiland van mijn vader. Het gaat over mijn vader, maar het gaat over alle vaders. Ja. En het gaat niet alleen over mijn Curaçao, maar het gaat over iedereen's geboorte-eiland. En dat is de enige manier waarop dingen andere mensen kunnen aanspreken.
En ik vind dat heel belangrijk. Muziek is zo belangrijk. Als ik kijk naar liedjes die mij hebben geholpen soms met liefdesverdriet of met als je heel zenuwachtig bent of als je... Muziek heeft zo'n belangrijke rol. Welke liedjes zijn dat dan? Voor mij? Ja, die heeft geholpen. Met liefdesverdriet of als je zenuwachtig bent. Ja, soms ik zet soms klassieke muziek op. Als ik zenuwachtig ben, dan word ik rustig van. Ik heb een tijdje, had ik, hoe noem je dat, tinnitus, dat had ik een piep in mijn oor. En toen dacht ik, was ik heel ongelukkig. Ik dacht dat ik nooit meer mocht zingen. Dat ik moest stoppen met de muziek. En dat vond ik ontzettend zware tijd. Toen moest ik van de dokter klassieke muziek luisteren om te kunnen slapen, want ik kon niet slapen, want ik hoorde steeds die piep. En toen luisterde ik naar Erik Satie en dat vond ik werd daar heel rustig van. Dus ik denk steeds, altijd als ik denk van, oh, het kan allemaal niet, het gaat allemaal niet, dan draai ik dat. Want dat doet me ook denken aan die periode en ik ben daar ook uitgekomen. Weet je, uiteindelijk ben ik toch weer gaan zingen en viel het uiteindelijk mee. En ik heb eerst 3 weken zo op de bank gelegen van pure verdriet en niet weten wat ik moest doen. Want ja, als je je oren niet hebt, dan houdt eigenlijk alles op. Als muzikant. Als muzikant. Ja. En ik dacht dat ik niet zou kunnen functioneren als muzikant, dat ik zou moeten stoppen met zingen. En toen na 3 weken dacht ik, ja, ik kan wel blijven huilen en doen, maar ik kan beter opstaan en gaan kijken wat kan ik dan wel doen. Ja. Dat is wel een deel van mijn karakter. Ik moet wel rouwen, ik moet eerst... Maar er komt altijd een moment dat ik denk, ja, ik kan blijven huilen, maar er moet toch iets gebeuren. Ja. En wat gaan we nu doen? Nou, toen ben ik eerst gaan onderzoeken hoe slecht gaat het nou met mijn oor. Ja. Ik bedoel, ben ik nou echt doof? En als ik niet doof ben, nou ja, bleek dat ik helemaal niet doof was. Ik had alleen die piep. En toen dacht ik, ja, ik kan een paar dingen doen tegen die piep. Dus toen heb ik een paar behandelingen gedaan die allemaal niet echt hielpen. Maar ik wilde zelf het gevoel hebben dat ik alles had geprobeerd. Dus ik heb dat gedaan. En toen dacht ik, oké, ik ben niet doof. Eigenlijk kan ik gewoon nog steeds zingen. Ik kan alleen vooral niet slapen, omdat ik die piep steeds hoor. Maar voor de rest kan ik waarschijnlijk gewoon als muzikant blijven functioneren. Want als ik optreed, dan hoor ik die piep niet. Ja. Dus toen heb ik oordopjes gekocht. Toen dacht ik ga gewoon in ieder geval voortaan mijn gehoor beschermen. Dat het niet slechter wordt. En toen dacht ik, weet je, ik ga gewoon iets doen waardoor ik niet de hele tijd aan die piep zit te denken. Ik ga een cd maken. Ik dacht, ik ga mijn eerste cd maken. Daar heb je iets te doen. En dan, nou ja, daar heb je iets te doen. Dus dat is toen gebeurd. Ik ben begonnen met mijn eerste cd. Ik ging mensen bellen, ik ging repeteren, liedjes schrijven. En toen was ik uiteindelijk zo... Ik ben die piep vergeten. En dat toen is het weggegaan. Het eerste album is dat? Ja, dat is mijn eerste album. Waardoor, is het bekend waardoor het kwam? Nou, dat is iets wat komt eigenlijk best wel veel voor. Sommige mensen krijgen het gewoon door stress. Anderen krijgen het door echt iets. Ik had een concert en dat was zo hard.
daarna gebeurde het, dat gebeurt ook wel eens. Ik had ook echt een dip in mijn oren. Dat heeft zich wel hersteld. Dus bij mij kwam het echt door een soort trauma van te harde muziek. Maar het meeste gaat het niet weg, omdat je zelf steeds het blijft opzoeken, die piep. En dat was ook zo. Elke ochtend werd ik wakker en dacht ik, hé, het is weg. En dan ga je net zo lang, oh, daar is die weer. Dus je doet het, je houdt het een beetje zelf in stand. En ik kan één ding heel goed. En dat is iets van me afzetten. Ik kan echt denken van, nou, en nu ga ik er niet meer over nadenken. En dan zet ik het van me af. En dan denk ik er ook niet meer over na. En dat heb ik gedaan met toen ik die cd ging maken. Ik dacht, ik ga nou die cd maken. Ik ga me niet meer druk maken over die piep. En ik ben op een gegeven moment die hele piep vergeten. Dus dan zoek je het niet meer op in je hoofd. En toen was het weg. Welk nummer is het... Vind je het mooiste van jezelf? Ik ken u zelf van toen ik Wowie Carillo hoorde. Toen werd hij volgens mij bij mij in ieder geval van hé, wie is dit? Dit klinkt wel mooi in ieder geval. En ik denk ook dat we met die muziek zijn opgegroeid. Een beetje Wowie Carillo, La La La. Ja. Volgens mij heb je er ook nog twee. Dat mijn moeder echt opzette gewoon. Elke zondag tijdens kleren wassen, dan hoor je dat gewoon, dan weet je gewoon. Ja, het is heel leuk. Je blijft gewoon zingen, gewoon, al hoor je die niet. Ja. Maar voor jezelf, welke... Nou, het zijn net je kindjes, maar waar ik heel trots op ben is Mi País. Omdat ik merk dat mensen blijven dat draaien, mensen blijven dat, vooral de mensen die niet op Curaçao wonen, meer, die hebben iets daarmee om het, het heeft een andere functie dan zomaar een liedje. En ik ben daar heel trots op, omdat ik denk dat mensen dat zullen blijven draaien. Het wordt altijd met die bandera gaan mensen dat heel veel draaien. En ik vind het heel bijzonder. Daar ben ik heel trots op. Je hebt je eigen soort geluid, vind ik. Maar dan heb je samengewerkt met artiesten zoals Fresco, Rich Kalash en Buleria. Hoe is dat tot stand gekomen en hoe is dat om met zulke artiesten samen te werken? Totaal andere genre. Andere genre, maar dat zijn allemaal dingen die ik leuk vind. En eigenlijk is het zo precies zoals bij jullie. Rich is bijvoorbeeld, die is opgegroeid met mijn liedjes. Omdat zijn moeder dat draaide. En hij zegt, ik word altijd zo rustig van Mi País. Hij zegt, ik vind het zo mooi. Altijd als het in mijn hoofd een chaos is, dan zet ik dat op. En ik wil zo graag, ook via Facebook, kunnen we niet een keer iets samen doen. En ik heb met Frisco's vader speelde vroeger bij mij. Dus zo kent hij. Dus het is allemaal via. En Buleria, nou ja, Dwight is degene die altijd schrijft voor Buleria. Ik heb Brenner die Pardon, ik vind hem heel leuk. Ik vind dat hij heel goed schrijft, Dwight Leonetta. Ik vind het een goede band. Hij zat altijd bij Cachet. Klopt, ja. Hier. Klopt, ja. En ik vind gewoon dat hij goede liedjes, dus ik wilde gewoon graag met hem. Dus ik heb hem gebeld. Ik zei, nou, het wordt niet tijd dat we gewoon samen iets gaan doen. En hij reageerde heel enthousiast. En ik zei, je moet iets voor me maken. En het duurde maar en het duurde maar. En ik zeg, Dwight, ik ben mijn cd aan het opnemen. Hij zegt, ja, maar ik moet een hoek. Ik heb geen hoek. Hij zegt, ik heb geen hoek, ik heb geen hoek. Toen kreeg ik een appje, ik heb een hoek. En toen kreeg ik, een dag later, het liedje opgestuurd. En toen wist ik dat dat een hit zou worden. Ja, ook een hele leuke lied. Ja, want ik stond zo te zingen. Ja. Ik denk, nou, als ik dat zo voel in mijn kamertje hier, dan gaat dat echt iets doen.
gebeuren verschillende bijzondere dingen in uw leven, denk ik. U heeft verschillende dingen meegemaakt. Heeft alles en nog wat gedaan. Ja. Ik denk vorig jaar is er iets bijzonders gebeurd. Ik denk dat u dat bijzonder vindt dan. Kun je daar meer over vertellen? Rond deze periode. Iets eerder zelf dan. Als ik heb het over Koningsdag. Oh, je hebt mijn lintje. Ja. Ik ben voor de gek gehouden ook. Ik wist helemaal niks. Ik moest... ik zou zingen voor Koningsdag. Ja. En ik weet gewoon altijd, zodra het Koningshuis, dan wordt iedereen een beetje gek. Iedereen gaat hartstikke raar doen. Dus daarom heb ik niks gemerkt. Het was allemaal hectiek en bellen en toestanden. Ja. Ik denk, nou ja, het is altijd als Koningsdag en... Dus ik was uitgenodigd of ik bij de burgemeester wilde komen om te praten over Koningsdag. Ik denk, nou jongens. En mijn manager die zei, ja, en je moet wel netjes kleden, want je wordt daarna geïnterviewd door de NOS. Dat was een hint eigenlijk. Nee, dat was geen hint, want ik weet dat ik ga zingen voor Koningsdag. Dus nou ja, waarschijnlijk gaan ze mij interviewen, prima. Maar ik was een beetje chagrijnig, want het was 9:30 had ik afgesproken. En ik dacht, Dus ik kom daar aan en ineens zo'n hele zaal mensen beginnen te klappen. Ik denk, ja. Het was echt ontzettend leuk en bijzonder en onverwachts en mooi. Ja, het was heel leuk. Waarom heeft u het gekregen eigenlijk? Ik heb het gekregen omdat Moet je eerst zeggen wat u heeft gekregen? Want ik denk dat de mensen... Ik kreeg een lintje. Ik werd ridder in de orde van de Oranje Nassau. Ja. Dus het is een koninklijke onderscheiding. En ik heb het gekregen voor het werk wat ik heb gedaan voor het Papiamento. Ja. Voor het, nou ja, kort gezegd, cachet wat ik de taal in het Koninkrijk heb gegeven als kunstuiting. Ja, en ook dat daardoor ook mensen zich heel trots voelen over hun taal en nou ja, wat je daarmee teweeg brengt. Maar ook omdat ik veel heb gedaan voor goede doelen, met dat zingen, optredens voor goede doelen, voor kinderen vooral. Ja. Dat er geld is opgehaald voor kinderen die het minder goed hebben, voor onderwijs, voor Curaçao. Dat ik heb eigenlijk altijd dat ik zorg dat kinderen van het weeshuis, dat ze dan kunnen komen naar de concerten en nou ja, zulke dingen. Ja. Nou ja, in ieder geval dat ik mijn artiest zijn heb ingezet vooral voor kinderen. Mooi dat het in ieder geval gezien wordt. Ja, ik vond het heel bijzonder dat ik daarvoor Was je daarna wel boos op je management? Nee. Je had het kunnen zeggen. Iedereen heeft tegen me gelogen. Mijn man heeft tegen me gelogen. Mijn dochter wist het niet. Heeft hij die avond nog eten gekregen thuis? Ja, nou ja, het was heel leuk om daarna... We hebben nog heel lang natuurlijk gepraat over wat er allemaal... wanneer ik hun bijna had betrapt. Ja. En wanneer... wat ik in tweede instantie dacht... Ja, dat vond ik eigenlijk best raar. Ja, maar ja. Op dat moment zelf... nee. Ja. Dus dat was echt heel... als je nu op YouTube kijkt, de meeste videoclips worden ondertiteld in het Engels. Ja. Waarom? Omdat ik merk dat ik gewoon mensen uit allerlei landen... Kijk, de wereld wordt gewoon steeds kleiner. Ja. Het is nou niet meer zo dat je voor Curaçaose mensen muziek maakt. Je maakt muziek voor de wereld. Ja. En ik vind dat ontzettend leuk. Ik vind dat ontzettend interessant. Ik ben nu bezig... Er is een Spaanse gitarist...
die mijn muziek heeft ontdekt op Spotify en die wil een flamenco-gitarist. Ja. Die wil graag iets met mij doen. Nou, ik ga dat natuurlijk juist doen. Ja, en het is zo leuk. En daarom denk ik dat je altijd eigenlijk veel groter moet denken. Ik wil gewoon dat alles ondertiteld wordt. Zodat andere mensen de kans krijgen om te weten waar het over gaat. Want het werkt gewoon als mensen weten wat je zingt. Het werkt ook als je het niet weet. Ja. Dat vind ik heel belangrijk. Maar het werkt ook echt heel goed als mensen weten waar je over zingt. Want dan weten ze ook dat het ergens over gaat. Klopt. Snap je? Dat het niet alleen maar onzin is wat je zingt. Schatje, schatje, schatje. Ik vind dat dat iets toevoegt aan de muziek als mensen dat. Ik ben laatst in Suriname geweest. Ik wist helemaal niet dat ik publiek had in Suriname, maar het was 2 keer uitverkocht. Was het niet alleen Suriname? In New York was hij ook... Ik ben ook in New York geweest, dus de wereld wordt steeds kleiner en het is heel interessant. Omdat mensen ook gewend raken om steeds andere muziek te horen. Kijk, het enige nadeel wat ik heb is dat Curaçao niet bekend is. Kijk, als mensen kaartjes kopen, dan willen ze graag weten wat iets is. Ja. Als het Afrika is, dan snappen mensen dat. Als het Kaapverdiaans is, dan snappen mensen dat. Braziliaans, Cubaans, mensen snappen dat. Maar als het Curaçao's is, dan weten mensen soms niet wat ze moeten verwachten. Ja. De ene denkt, ja, dat wordt straks alleen maar salsa, dat wil ik niet. En dat is een klein beetje een nadeel. Omdat ik moet dus terrein winnen voor iets nieuws. Ja. En dat is eigenlijk in het buitenland ook zo. Mensen gaan niet bijvoorbeeld een kaartje kopen, omdat ze gewoon niet weten wat ze moeten verwachten. Ja. En ik kan niet zeggen, het is Kaapverdiaans. En zodra je Kaapverdiaans zegt, denken mensen aan Cesaria Evora, denken ze, oh, dat vind ik mooi. Ga ik naartoe. Ik ken die zangeres niet, maar het is Kaapverdiaans. Snap je? Daar ben ik soms een beetje jaloers op, omdat dat het geeft je, ik moet mensen altijd, iedereen die is geweest, die is altijd blij. Ja. En die komt terug. Maar ik heb niet dat ze vanzelf komen omdat ze denken, oh, dat zou wel. Dus dat had ik wat iets meer mee willen hebben. Ik ben wel eens gewoon in Groningen naar een Kaapverdiaans concert geweest. Dan zit het gewoon vol. En dan vraag ik aan die buurvrouw van, hoe kent u haar dan? Ze zegt, ik ken haar niet, maar ik hou zo van Cesaria Evora. Weet je, ik heb geen voorbeeld. Ik heb niet iemand die voor mij het heeft gedaan, waardoor mensen dan maar komen. Ik doe het waarschijnlijk voor iemand die na mij komt. Ja. Hopelijk. Ja, nee, die is er vast al. Maar ik ben nu aan het pionieren met Curaçaose luistermuziek. Ja. Want ja, ik ben de enige die in het theater dingen doet uit Curaçao. Dus ik moet het allemaal zelf uitvinden en ik moet allemaal zelf mijn publiek verleiden om te komen. En ik kan niet bogen op iemand anders zijn ervaring. Vooralsnog een van de weinige Curaçaose mensen die in het Papiermens in het theater staat. En nou ja, als je gaat hebben over de jazz in Nederland, dan moet je ook een hoofdstukje over mij schrijven. Klopt. En dat vind ik wel heel leuk en heel bijzonder. Dus het heeft ook zijn voordeel. Er is gewoon niemand die doet wat ik doe. En dus bijzonder is het gewoon. En dan ben ik misschien niet de beste zangeres ever, maar het is wel bijzonder wat ik doe. En dat vind ik heel fijn. Je kan me niet vergelijken met iemand anders, want het is
Dat Ja. Bestaat niet. Ja. Nee. Uniek gewoon. daarom. Is Iselin Caliste Ja. klaar? Is niet geen ander. En dat is ontzettend leuk. Ja, zeker. Even voor de mensen die zich gedemotiveerd voelen. Niet meer in hunzelf geloven. Heeft u een tip voor hun of een motiverende bericht? Nou, kijk, ik denk dat het heel vaak helpt om te weten dat je daarin niet alleen bent. En dat het eigenlijk iedereen gebeurt. En regelmatig gebeurt. Het kan gewoon niet zo zijn. Ik weet dat we dat allemaal graag willen. Niemand is altijd gelukkig. Het is gewoon niet zo. Het is onzin. Het lijkt misschien zo op Instagram of whatever. Niemand is altijd gelukkig. En dat hoeft ook helemaal niet. Het leven gaat een beetje zo. En het is fijn om te weten dat het weer overgaat. Die periode van demotivatie, die periode van ongeluk, die periode van... Het gaat gewoon over. Als je maar op een goede manier door blijft gaan. En dan ben je weer heel blij en gelukkig. En dan vind ik dat je daarvan moet genieten. Daarom heb ik Heel Licht geschreven. Omdat wij altijd maar weer vooruit denken de hele tijd. En dan ben je eigenlijk gelukkig, maar dan ben je bezig met dat. Dan heb je helemaal niet door dat je gelukkig bent. En dat vind ik heel belangrijk. Voelen dat je ik ben nu even zo gelukkig. En dat je dat proeft en dat je dat voelt en dat je daarvan geniet. Voor als straks het even niet meer zo is. Dus je denkt, oh ja, maar dat komt vast nog wel weer. En ik denk ook dat als je gedemotiveerd bent, is prima, is oké. Maar je moet wel iets doen. Er moet gewoon een moment komen. Ik vind dat je jezelf moet gunnen dat het slecht gaat en dat je met een zak chips op de bank. Doe het. Maar er moet toch een moment komen waar je opstaat en denkt, oké, en hoe gaan we dit nu oplossen? Want dat gaat gewoon niet vanzelf. Ik geloof dat je het zelf moet doen. En ik geloof dat je heel aardig voor jezelf moet zijn, maar je kan ook te aardig voor jezelf zijn. En waardoor je niet ergens uitkomt. Dus er moet een moment komen waarop je denkt, oké, en nu gaan we aan het werk. Wat moet ik doen om hier uit te komen? En ook al is het veel, je moet het gewoon doen. En dan kom je eruit. Ik ben daar zo van overtuigd. Want het is niet zo dat ik geen shit in mijn leven heb gehad. Ik heb ook shit in mijn leven gehad. En ik ben artiest en ik ben succesvol en het gaat allemaal heel goed. Maar er is no way dat ik altijd gelukkig ben. Het is ook no way dat ik altijd blij ben met het artiestenleven. Want dat is ook best wel een heavy leven. Je mag eventjes opgeven. Je mag jezelf, ik vind altijd, je moet jezelf wel gunnen om te rouwen. Dus echt even denken van, ik zit niet zitten, bed liggen, foetushouding, chips, alles. Alleen maar Netflixen. Maar op een gegeven moment moet je wel iets gaan doen. Want anders lost het zichzelf natuurlijk niet op. En dat is wat toch ik soms zie dat mensen zich verliezen in dat apathisch niets doen en oh god, wat erg. Het is ook erg, maar op een gegeven moment moet je opstaan en door. Kijk, die mensen die veel lapje, zoals je dat, die zitten dan heel veel op hun telefoon te kijken naar hoe leuk andere mensen het hebben. Dat is denk ik wat heel vaak gebeurt. Ja, ga dat dan ook doen, weet je wel. In plaats van jaloers te zijn op iemand anders. Gewoon uit die bubbel stappen en iets gaan doen. En ik denk dat heel ingewikkeld lijkt. Soms vooral hoe langer je natuurlijk in een bepaalde apathie zit, hoe
hoe moeilijker het lijkt om te beginnen. Maar eigenlijk moet je gewoon beslissen, ik ga nu iets doen. En wat bij mij altijd heel goed werkt is one step at a time. Ik denk dan, als ik vandaag maar doorkom, wat moet ik nu doen? Ik moet daar naartoe. Oké, wat moet ik daarvoor doen? Dus ik maak de stapjes eigenlijk kleiner, waardoor ik het niet overwhelming wordt. Weet je? Dat je dus, dat was toen ik mijn eerste CD ging maken. Ik had nog nooit een CD gemaakt. Ik wist helemaal niet hoe dat moest. En als ik daarover na ging denken, dan werd ik zenuwachtig. Dus wat ik deed, ik dacht, oké, wat moet je doen als je een CD gaat doen? Je gaat eerst repeteren. Oké. Of eerst heb je een bandje. Wie wil ik dus? Nou, dan ging ik bedenken. Mijn eerste opdracht was, met wie wil ik spelen? Nou, tweede opdracht was, bel ze even en vraag ze of ze mee willen spelen. Oké, en dan, waar gaan we mee beginnen? Laten we beginnen met liedjes die al bestaan. Dus ik heb gewoon hele kleine stapjes genomen. Oké, dan gaan we eerst repeteren. Nou, een repetitie regelen. Nou, als ik dat had geregeld, dan wat een werk, wat een gedoe. Maar dan had ik een repetitie. En zo kleine stapjes. Dan als je achteraf kijkt, dan denk je, jeetje, wat heb ik veel gedaan. Maar zo voelde het niet. Het voelt alsof je steeds een klein ding doet. Een kleine overwinning, een kleine iets wat je geregeld hebt. Ik vind dat altijd heel goed werkt. Als je denkt, ik wil een CD, dat is zo groot. Ik kan me best voorstellen dat je daar heel zenuwachtig van wordt. Maar als je denkt van, ik bel een paar mensen en ik vraag ze of ze met mij mee willen doen. En ik bel een paar mensen of ze willen repeteren. Oh, we hebben ineens 1 liedje. Oh, we hebben 2 liedjes. Oh, we hebben 3. Oh, ik heb zelf een liedje geschreven. Oh, ik wist niet dat ik dat kon. Weet je, zo kleine stapjes, dingetjes. Nou, want het hoeft namelijk niet snel. Ik weet, iedereen wil alles snel, maar dat hoeft natuurlijk niet. Wat kunnen mensen van alles en nog wat van je vinden? Nou, ik zit overal op. Je kan mij volgen op Spotify. Daar staan de meeste van mijn cd's staan daarop. Facebook. Ik heb een artist page Iselin Kalister. Instagram Iselin Kalister official. En ik ben op Twitter, ben ik ook Iselin Kalister. Dus je kan mij volgen. En dan kan je ook weten waar ik in Nederland aan het optreden ben. Of ook wanneer ik naar Curaçao ga. Voor werk dan, niet voor vakantie? Niet voor vakantie. Voor vakantie, dat is ook gezellig. Dan kunnen we drankjes doen. Maar dan ga ik niet optreden. Maar ja, voor werk. Ik ga in het najaar toeren met het eiland van mijn vader. Het is een verhaal over Curaçao, over mijn vader. Dus als je 1,5 uur mee wil naar Curaçao met liedjes uit Curaçao en omgeving, dan moet je even op mijn site kijken. Ook, ik heb ook een normale site, iselinkalister.com. Daar staan al mijn optredens op. En het is altijd heel leuk als Antillianen komen, want die zijn zo gezellig. En die beginnen bij het tweede liedje al te klappen en mee te doen en leuk. En dan slepen ze iedereen mee. Het wordt altijd zo leuk, wordt dat. Goeie ambiente. Hoppie ambiente. Dat is echt waar. Dus dat is leuk als dat gebeurt. Dus ik zeg kom. Het is een mooie voorstelling. En we gaan ook op de parade in Amsterdam. Vanaf 20 augustus tot de 26e spelen we een korte versie van het eiland van mijn vader. En dan spelen we dan 3 keer per dag. Ik weet niet of je de parade kent, maar dat is heel leuk. En dan zit je in een tent en dan kijk je voorstellingen. Dus ik zeg kom, support your local artist, zeg ik. Dat zeg ik. Zeg ik ook. Gewoon doen mensen. Gewoon doen. Dit was Iselin Kalister. Ik ben Dio. Ik ben Sontje. Samen zijn we Gebroeders Wolf. En vergeet niet te liken op ons kanaal ook. Ja, doe gewoon wat je moet doen. Abonneren. En blijven kijken. Tot de volgende keer. Doeg. Ciao.